trekkers op de stoepen van het provinciehuis. Want bjorkje met gwozen is nevens de eigeners net mogelijk. De vogels zouden nevens de boeren te volle skeer ombrengen. Wat ik wil op schatten, alleen nog het punt is, als je daar een paar duizend gwozen in lang has te zitten, ze zitten er heel goed 1 of 2 uit en ze gaan een punt maken. Maar ik moet zeggen, daar brengt ze de aantallen net mee weer om. Eerder dit jaar had deputaire Kramer een nieuwe gwozenaanpak in Friesland introduceren. Daarin staat dat gwozen de komende 2 winters 2 maanden lang net bejagen worden maaien. Boeren en jagers willen likwijls meer ruimte om gwozen afzetten te kunnen. Ten eerste, die 2 jaar is te kwart. Je kan nooit in 2 jaar die populatie weer ombrengen, dat bestaat niet. Het is, je kan ze wel actief bejagen. Maar als actief bejagen is, dat is, ja, dan brengt het natuurlijk, dan kun je de skeer wat reduceren, maar het aantal zal voorlopig wel blijven. En ik denk, wij moeten een veel langere periode maken en we moeten afpraten in het akkoord een minimumaantal wat je wijzen moet. Tal van steerte fracties stiep je de zorg van de boeren en roept het deputaire Kramer op het gwozenbeleid op een tal van punten aan te passen.